Misschien ken je het wel. Je wil je hond graag pakken. Je loopt buiten, je ziet iets, je denkt, oeh, ik wil mijn hond aanlijnen. Dan zal je wel merken dat als je naar je hond reikt, dus met je hand naar hem toe gaat, dat veel honden, zeker puppies en zeker honden die dan denken dat de pret over is, niet zo heel graag te pakken worden genomen. En dus als jij je hand uitsteekt, te weten dat ze de benen moeten nemen. Hoe ga je daar nou mee om? Je kunt een aantal dingen doen. Wat je hebt gemerkt is dat als je van bovenaf reikt, dat je hond een stapje wegzet. Dus vaak is het beter om de halsband van je hond aan de onderkant te pakken. Dat betekent dat je met een klein hondje op je hurken gaat. Leer je hond dat als hij bij je komt, dat hij wat lekkers krijgt. En dan ga je je handen zo aanbieden, dat op het moment dat je hond wat lekkers pakt uit de ene hand, je met je andere hand bij de halsband kan. Dan hoef je dus niet meer naar je hond te grabbelen. Op het moment dat je hond het koekje opeet, kan je zijn halsband pakken. Doe je dit elke keer, dan leert je hond natuurlijk wel hoe laat het is op het moment dat je dat doet. Dus roep je hond vaak bij je, geef een koekje. Pak hem niet elke keer vast, maar als je het op deze manier doet en je hond is gewend om wat lekkers te krijgen als hij bij je komt, heb je hem toch te pakken. Succes!